De automobilist heeft niks te verwachten en blijft muurvast staan in meer files, ten koste van onze economie en welvaart. De plannen voor hoogst noodzakelijke provinciale wegenprojecten zijn uitgekleed en door de stikstofgekte klemgezet. Het gaat vooral om de onwerkbare deelmobiliteit. Ondertussen merkt het linkse VVD-college de automobilist wel leeg via de verhoging van de opcenten motorrijtuigenbelasting.